Kunnen we nu eindelijk afspreken dat die ticket naar de zon dat nu gewoon klaar is? Ja, dat kan, inderdaad. De zomervakantie is voorbij, alle vakanties zitten erop. Ja, we willen heel graag nog een keer op vakantie. Toch weer wat anders. Het zijn de kleine dingen in het leven. Dat gaat het heten. Het zijn de kleine dingen in het leven. Ja, die het vaak het meeste doen. Ja, dus het wordt hem echt, zoals we hadden gezegd. En wat is dat kleine dingetje bij jou wat jouw leven zo compleet maakt? Ik denk toch familie en vrienden. Ik denk dat dat toch wel een van de belangrijkste dingetjes zijn in mijn leven. En toen stond je vanochtend op. En wat was dan zo'n heel klein dingetje waarvan je vandaag dacht van... dat heeft mijn dag vandaag een glimlach gegeven. Eigenlijk het mooie weer. En ik moet zeggen, we hebben water bij ons voor het huis eigenlijk. En de zon scheen op het water. En er kwam eigenlijk zo'n damp kwam voorbij. En, omhoog. En dat was wel echt een heel mooi gezicht. En daar werd ik vrolijk van. Dat zijn die kleine dingen. Ja, dat vind ik eigenlijk wel. Maar 13 oktober komt hij uit. Met clip? Met clip natuurlijk, ja. Nee, zonder clip dan kunnen we het niet uitbrengen. De clip moet nog gemaakt worden, dus ik kan nog niet precies vertellen wat het nou precies is. We hebben wel een soort script al geschreven en dus we gaan er echt iets moois van maken. En ik vind het toch heel belangrijk om echt familie erbij te doen, dus dat zal zeker in de clip voorkomen.